is dat nog een moet ik zeggen, weet je, mijn dood. Oh, mijn dag er al hoor. Zijn ze weg? Ja, ze zijn weg. Ze zijn vertrokken. Maar ja, Ik weet het ook niet. ze meneer is niet gedaan en dan moeten ze misschien ergens. Ze zijn op zoek, kunnen ze gezegd. Ze zijn op zoek. Ja, ze zijn op Ja, wel maar op zoek niet- naar wel een prik. Je mocht het niet tegenlaten zijn, dat dat jongens binnenkijken. Ah, maar die hebben een sleutel. Van mooi dier. Doe dan, doe het. Zie dat Verleerd te bedanken. Oh ja, dat zal. Dus, Ze zitten ze. En de drijkkoningen. wie kan je mijn beeld opdoen? Ja, laat het doen, hè. Ze gaan er binnen. Wat zag er bij? Zoek een vrouw. Zeg, moet een glas wijn hebben? Nee, joh. Ah, ja, ja. Hè? Nee, ik heb boven genoeg stoon, maar ja.